Want bij het voetbal hebben ze verstand van vlaggen. Dat is dan voorbijgelijks boetenspul. Hier had de vlag een heel oordoel. Als je de meesten met de oersteks plaatsen, dat ze die hem dicht houden, maar dan kan je meestal net doen. Dan krijg je al die botsings. Het valt nou naar mij omdat het nou nog rustig is. Maar voor mij bij de toppers, bij de drokker, zo dan is het wel belangrijk. Bij de vrouwenswedstrijd wordt het drokker. Net alleen nog maar fietsers op het parcours, maar ook maar mensen aan de kant die het oerstekken wil. Die ben net altijd lekker scherp, ook net op een regelaars. Als je net opletten, dan ga je gewoon even net opletten. Zie je rennen ze achter je langs. De haast is er bloed bij de meisjes. Want ik mat, weet je. En dat is voor u wel een beetje frustrerend. Dat ze achter die delt sloepen en je een ruim zijn met schouder, dan ben ik nog lulk. De vlaggenman had in elk geval rekening met zijn collega's bij de oerstek plakken. Ten dikke reis zit er zijn, dat ken of net. Vaak doe ik zelf in heugen en dan ben ik naar beneden, dan snappen ze wel, dan krijg je een per oer en dan komt er weer in hoor. Zo. Je moet hier constant op je medemensen concentreerd wezen, want dat ziet vlagje omheen, dan moet ik weer zorgen dat alles de baan waar het vrijkomt. Nu is de wedstrijd voorbij, nu is het weer even rustig. Het is voor u nog even rustig, ja. En als we treffen, dan komt de catering aan en een broodje en een bakje koffie. En dan die had ik al even vrijwilligerswerk.